bij Lebenswasser recording studio. We gaan dit in leven aan het checken en ik vind als ik kan ervan met leren en met dingen toestaan. Dus ik zeg, mijn naam is John Wolf. Ik zie een cocktailmokje waar geboren en je wordt deel van je worden mij vielleicht kan. Mijn ouderen weer handgeholfen, wat later tijd aan Blumenau wonen. Ja, dat is currently in Altenheim kilometer 14. En hier zijn we in 22 gewoond. Als van 22 dan later wonen we in Blumenau. Maar ja, we weer een grote familie, een familie wat een lijf had. We weer 10 Brüder en 5 Schwestern. Dat wir definitely speelt sich nicht immer dort in der Leib wir, aber du wir wirklich hat Leib wir in unserer Familie und auch was ich sagen nicht immer gute Tiden. Wir hatten nicht viel. Wir haben die ich würde sagen die erste 20 Jahre, was meine Eltern befreit werden, haben sie 18 Mal angetragen. Dat wir, zoals ik zei, niet zo leicht. We hadden niet veel. Die speelde ik wat we hadden. We veel mal bloß weil we feiern wir geschnitten und dat kon de trak oder de semi dan zijn, wat immer dat dan den Tag soll sein. Dat wir in Tiden, wat einer thermofierten wird, aber definitely veel Schatzen leert. Ik ging in 22 naar school, wat ik geloof dat we daar de 4e klas en ik geloof in de 4e klas weer in de klas 2 moest. Ik weer een beetje wat leren, maar dat is oké. Ik geloof dat ik lust om geld gedaan. Ik veel ongeveer maar te leren in de 2e klas. Dan mijn 12e geburtstag dan trok ik naar Blomtoon. Kamp 24, dat dacht ik bij Cocktailmok. En ons ging dat definitely zijn, maar de ouderen, ik geloof dat is een goede tijd daar ging. Maar dat we een chapter in ons leven wat door een frisse bloed ontvangt, dat is zo ik zeggen zo. Dat bracht ander leven en dat bracht andere mensen in ons leven aan en dat andere challenges zo dat wir gut. Von da, wir wohnen da ein paar Jahre und dann trok wir nach Scheinwesen und von da nach Blumenau. So. Und Blumenau ist dort, wo wir dann, meiste Kinder dann sind groß geworden und befreit und so weiter und so wieder, ja. Und ich bin noch in der Zeit da, ich sehe an viel Dank schuldig. Ich sehe ich Respekt an für sure. Wir ein Vater, wat ik nergens durf duren als hij wordt naar huis komen, of wanneer hij wordt naar huis komen, of als hij wordt naar huis komen, of aan wem hij wordt afbrengen dit morgen. Dat hij weer een vader wat andere mensen respecten deed, hij weer een vader wat zijn familie rekenen deed. En hij weer definitely een vader wat anders zorgen deed en wat mama vertreten deed voor de kinderen en wat over de ik hier dat ze strijden deden. Ik heb zijn jachten en hij weer een wat immer wanneer dat een beetje vrouwelijk zag, om daar zoals het wordt genoeg eten om daar te staan, dan kan mama eerst aanschapen aan de kinderen. En dan wanneer danach hier blijft, dan wordt hij. En daarvan zie ik definitely veel dank schuldig en ik respect aan. Als ik dan is 17 ben, more or less, dan kan ik me dan ook endlich mal een motorcycle aangaan. Dat we een kleine 124 Honda motorcycle. Wie een motorcycle wat de lied van wat we in Jeschichten deden, dat wordt in altijd gevierd, dat we al
maar ze te niks te brengen. Ik zie dankbaar voor mijn zwaar, die noemde de motor nein, fix wat er veel te fixen en doordat kreeg ik dan een ukkelfortie. Zo, veel memories op de motorcycle gedreven en ik zou dan van Carpintero door uit Läwens area. En ik kijk dan naar mijn zak, wat ik de werk gemerkt had. En daarna wanneer ik me nog wel bevrienden in de familie gaan en dan gewoon klein met mij als bloos van een zak naar een ander leven, dan word ik wel zeggen, maar een klein beetje verhechte grounds zitten als wo ik dan juist weer. En de tijd ging weer en als ik 19 weer was minus, dan deed ik in Freizeit deelnemen aan wat we uitgesteld van de Bloemendaal Kerk. Eerstens, ik zie nog nergens dan je was wat nog trouble zitten deed, dat er nog wanneer er een eigen trouble wordt kan zijn, dan word ik onderweg gaan. Zo ik probeer immer een beetje ver te zijn, een beetje in stich te gaan, wanneer er kan trouble komen. En op den Freizeit dan leer ik soms wat ik sparkte interesse aan, dat ik met een soort een seminar opvaar. Mijn dad vierde me dan naar de busstation. En op weg naar de stad dan vraagt hij me, wat is die idee wanneer die is dat seminar was? Ik ben 19 dan al en hij is hier nog wel zeer groot. Dan zeg ik plus hier zo, nou, ik weet wel als ik een plan heb. Ja, zeg ik, ik weet wel als ik een goede beeld zie van de jongens wat nu steeds in Canada voeren en die komen dan voeren daarheen en verdienen dat geld en komen dat hier vermakelen aan alle soorten wat du niet veel wat aanhoudt. Zeg ik dat die in plaats ging waar die tiest houdt en dan merkt hij die tiest door. En die weer die juichen me dat we zo'n een pootsticht dat ik kan weer zijn in mijn leven. En die weer die gaan me mal zeer geholpen. Dan als ik wat seminar weer, dat we maandag sowieso, dinsdag samaris van ze als ik wil kon schaffen. En ik heb werkelijk nergens niet op portret gekeken, wie een dagport en dus wieder geschaft en dus een seminar mijn leven gemerkt. So. Ja, zo weet van mijn jongere leven en van op de nächste session waar ik zijn als ik ons bevrienden leven en onze kinderen kan weer opbrengen en wieder een testimony van dat.